Avete tiene desvelo, non so che desvela è opera di arte che in trasi Miloma che da che rappresenta un flamingo traha con tutto lo che è basura, sushi che sta drive nas cosas e na forma de forma do mama flamingo que está na EU flamingo comida e lamentavelmente maneira situação está agora rond mundo maneira o bisa tem sina tanto sushi tem quadras tem caso que plástico de nós lamanan que tem piscar e tem para nan que tem que do na EU comida maneira nós também aqui e tem poluição de plástico dentro e obra de arte aqui está obra que está conscientizando-se para conhecer, atender com sushi e não somente de nosso hogar, mas para fora também, para ele tem hobby, mas hobby consequência para a natureza e também para o futuro de nossa vida como gente, não para nós beijos não só, mas para a vida. Se me compreende bom, piscando também rond mundo, a vendia de nosso estômago de hobby, pida plástico, com nanta topa de la mão e isso é algo que não está bom para nós comer naturalmente ou nós comer pescar. Pois esta conscientização de nossa comunidade para todo o rond mundo para não vai mais cuidadoso com o tipo de sushi assim né e me querer arte aqui então arte que trazer atenção na gente e me querer tá bom para tá passo para algo da como Bonaire caminha nós está dedicar e evitar que o plástico e sushi trabalhem na mão, mas nós está sempre 50 anos agora de nosso parque marino aqui na Bonaire. E depois tem ideia que ele vai em outro sítio para sair nós não saímos. Então obra de arte mas coisas que outra obra de arte 30 mira lo que não que mira den, pero a mim tá compreender é mensagem que tem e um mensagem que me tá querer nós como povo de Bonaire, como povo que gosta da natureza sempre a para pé e me tá querer que não mira isso aí também tem é obra de arte aqui e de uma maneira distinta para mostrar atenção ribe problema não para o sushi que nós temos no mundo a vender. Allereerst, ik heb hem samen met veel mensen gemaakt. En het is community art zoals dat heet. Daardoor zijn er ook meer mensen dan dat je normaal hebt, omdat iedereen natuurlijk een bijdrage erin heeft gehad. We hebben op de clean-up hebben we apart het roze afval apart gehouden, wat ik al eerder tegen jou vertelde. En het verbaast mij eerlijk gezegd ook hoeveel slippers er zijn. Ook in alle maten, hè, van maatje 22 tot en met 45. We hebben in totaal maar 6 dagen eraan gebouwd. Dat valt toch best wel mee. Ja. En ik heb met Annie op de SLP-school hebben we samen gelast en daarna hebben we hem bekleed. En daar hebben ook kinderen van Sinapa bij geholpen. Ja, ik ben er heel blij mee. Mensen stonden echt te juichen. Dat is heel erg leuk. En het is ook wel een dramatiek. Er zit een dramatiek in, hè? Ik heb in Nederland een hele leuke ga ik een heel grote dode vogel maken. Die geveld is door plastic virus. Ja, ik ga gewoon door. Ik zat net tegen iemand te vertellen dat ik weer terugkom. Want er is hier een man die had een beeldentuin. En die man is overleden. En ik dacht, laat ik die beelden eens gaan restaureren en nieuwe beelden maken. Dus het kan heel goed zijn dat ik over een half jaar hier weer ben. En dan bel ik jou. Ja. Ze kunnen mij volgen op Facebook. Maria Koik, K-O-I-C-K. Ze kunnen me altijd een mailtje sturen. Ze kunnen me googlen, afvalkunst, Maria. Ze kunnen me altijd wel vinden. Als je afvalkunst Nederland is wel handig, Groningen is misschien handig. Dat lukt wel. Ik denk dat 6 jaar geleden is vanuit een jongensdroom is het ontstaan. Rond de wereld zeilen. En tijdens onze droom, die is begonnen dus 6 jaar geleden in Nederland. Daar hadden wij een zeilschool. En we woonden toen al op de boot in een haven. En iedere dag zagen we daar ballonnen voorbij drijven, plastic voorbij drijven. En toen dachten we van, dan moeten we een keer opruimen, maar met z'n tweeën schiet dat niet echt op. En we hadden daar een eigen zeilschooltje opgezet. En ieder weekend gaven we tussen de 30 en 50 kinderen les. We dachten, hoe mooi zou het zijn om met die kinderen op te gaan ruimen. En zo is het eigenlijk ontstaan dat we dachten, als we dat nou niet alleen in onze haven doen, maar overal waar we met ons schip komen, dan kunnen we misschien ook echt een verschil maken. En het mooie is dat je die kinderen op wel een jonge leeftijd bewust kan maken van de enorme hoeveelheden plastic die ronddrijven. Bonaire is natuurlijk een enorm mooi eiland. Ja, ze doen hier enorm veel sowieso aan milieubehoud. Maar wat jammer is om te zien is dat het met name overal heel netjes is waar de toeristen komen. En mocht je nou aan de noordoostkant van het eiland komen, daar is het inderdaad niet toeristisch. Maar dat is wel de kant waar al het plastic aanspoelt. En ik weet dat het geen plastic is van dit eiland. Het is plastic van Venezuela, misschien wel van Afrika. Maar goed, desalniettemin spoelt daar wel enorm veel aan. En dat is de andere kant van het eiland. En als je dan al ziet hoeveel daar ligt, dan word je een beetje verdrietig van hoeveel het misschien wel in totaal is. En
ook zoals afgelopen zaterdag, dan ben je misschien wel met 200 man ben je een paar uur aan het opruimen. En dan zie je wel iets verschil. Maar als je dan achter je rug omkijkt, hoeveel er nog ligt, ja, dat is verschrikkelijk. Dus